Eiken precisierups is in Zwolle een probleem, omdat we in Zwolle en sowieso in Overijssel best wel veel eiken hebben. Aan de andere kant is het een rups die uit Zuid-Europa is komen oprukken door de klimaatveranderingen. Dus ja, dan groeit het uit tot een ware plaat. Dat zijn de ingrediënten. Waarom is het dan ook een plaag en waarom is die plaag zo erg? Dat komt omdat die rupsjes, die hebben brandharen. Die zie je eigenlijk niet, maar met het vervellen en als die zich verdedigt, komen die in de lucht. En vanuit de lucht komen ze op je huid. Ja, daar krijg je rode beeldjes van en jeukuitslag. Ja, en ook voor dieren, dus voor honden en paarden, die kunnen daar ook flink last van hebben. We nemen verschillende preventieve maatregelen. Eén daarvan is het spuiten met biologisch bestrijdingsmiddel. Dat doen we echter wel heel erg beperkt. Slechts 10% van onze eiken spuiten we met dat middel. En dat doen we op plekken waarvan we weten dat daar veel plaagdruk is. En aan de andere kant dat het heel stenig is. Je kan daar verwachten dat je niet veel natuurlijke bestrijders hebt. Die natuurlijke bestrijders, die willen we eigenlijk veel meer in de stad krijgen, zodat we op een natuurlijke manier ook die rups kunnen gaan bestrijden. En dat doen we door bijvoorbeeld net iets anders te maaien. Dus in het najaar hebben we heel veel gras in de middenbermen laten overstaan. Dus daar konden nieuwe insecten ontstaan, overwinteren zeg maar. En die insecten, hopen we dat er een aantal van zijn die predateren op de rups. We hebben nestkastjes uitgedeeld samen met de stad. Die hebben we laten bouwen met Thomas en Kempers College. Daar komen meesjes op af. Ja, en die voeden zich ook heel goed met die rupsen. Dus dan heb je echt een natuurlijke bestrijding die in de stad op gang komt. Van mei tot en met augustus zijn de ploegen actief. We hebben op dit moment 3 ploegen in de stad actief. En nu in deze weken een extra ploeg om de piek voor te zijn. De ploegen zijn actief door de hele stad Zwolle, volgens vastgestelde routes, langs fiets- en voetpaden, bij recreatieplaatsen, bij kinderdagverblijven, bij scholen. Er zijn ook plekken waar we eigenlijk helemaal niet bestrijden. Daar willen we een ecologisch proces op gang krijgen. En dat is in grotere groengebieden, zoals hier in het Engelse Werk. Dus je hebt hier veel meer diversiteit in plantsoorten, in boomsoorten. En er komen allerlei verschillende dieren op af, insecten, maar ook vogels, vleermuizen. En die eten al heel veel van die rupsen weg. Eigenlijk zie je nagenoeg bijna geen nesten van de eikenprocessierups. Hoe kunnen bewoners ons nou helpen om de eikenprocessierups te bestrijden? Nou, dat kan door meldingen aan te maken op de kaart. We hebben een mooie interactieve kaart waarop ook staat aangegeven waar we al actief bestrijden. Daar zie je de bestrijdingsploegen met een route langs heen komen. En de ingeplande meldingen die u zelf kunt maken, die worden dan in die route meegenomen. En zoals we hier staan in het Engelse Werk, waar dat ecologisch evenwicht al veel meer bereikt is, dat willen we ook veel meer in de stad krijgen. En daarmee hopen we dat we het voor het grootste deel uiteindelijk gaan bestrijden. We zullen altijd een beperkte mate van overlast houden. Maar als we dat samen gaan aanpakken, dan kunt u als bewoner mee helpen door de tuin bloemrijker te maken en ook bijvoorbeeld nestkastjes op te hangen voor mezen.